maar niet in speech. Alright? Maar ik wil jullie wel allemaal welkom heten en bedanken voor het delen van dit moment met ons. We hebben keihard gewerkt, maar ook echt keihard. Inclusief deze kleine hier en deze kleine hier. Ja. Op hun manier dan. Ze hebben meegeholpen hier. Ja, Arcane VR. Wat is Arcane VR? Nou, ik denk dat jullie wel eens hebben gehoord van VR. Sommigen zijn ook al langs geweest hè, bij Arcane VR. Het is een entertainmentbedrijf. Vooruitstrevend. Iets wat hier nog niet was. Maar wel in Miami, Nederland, Spanje. En wat kunnen ze eigenlijk wel verdienen? Iets nieuws, iets innoverends. VR-gaming, ja, dat is iets wat de komende jaren volop gaat groeien. Al groeit en nog volop door gaat groeien. Wij willen daaraan meedoen. En ja, dat is ook de reden waarom we Arcane VR zijn gestart. Ja. Wil jij er nog wat aan toevoegen? Ja. Ja, ik zat zo weer te kijken. Ja, inderdaad. We dachten ook iets waar ouders ook samen met kinderen kunnen doen. Dat is ook het idee van Arcane VR. Dus ouders en kinderen kunnen samenspelen, families kunnen samenspelen. Nou ja, dat is eigenlijk het idee. Ja, en het leuke is, we kunnen dat dadelijk even aan jullie laten proeven. Wat we gaan doen, we gaan straks allemaal sessies van 10 minuten doen voor alle mensen die hier zijn en het aandurven. Inclusief de kinderen. Ik wil zeggen vanaf 3 jaar, want hij kan het eigenlijk wel, hij heeft al getraind. Maar officieel vanaf 5 jaar. Dus het is een beetje voor alle leeftijden, vanaf 5 jaar, verjaardag ook natuurlijk. We zijn heel de week open, vanaf 1 uur, door de week tot 10 uur. En in het weekend tot 11 uur. Jij bent niet stout, jij bent helemaal niet stout. De prijzen variëren vanaf €50, maar afhankelijk van de groepen of de verjaardagen zit daar natuurlijk... gulden zit daar. Zit daar een beetje korting op en dergelijke. We hebben nu ook een korting lopen, maar dat komt allemaal later op de website en op Instagram. Ja, de website is al live. De website is al live, boeken kan vanaf de website, enzovoort. Allemaal leuk deze marketing, maar we gaan het nu gewoon lekker ervaren met z'n allen. Ik zou zeggen, laten we gewoon lekker proosten en daarna gaan we groepen maken en dan gaan we lekker genieten. Yes. Proost op Arcane VR. Wij ook zo. Wacht, proost. Mogen we nu eten? Papa, mogen we nu